Hallo kijkers van Shine Sprites, wat mijn gloednieuwe video. Vandaag ga ik compleet iets anders doen, helemaal uit mijn comfortzone. We gaan namelijk Pokémon tekenen en ik doe dat samen met Barry. Hallo. Hallo. En Barry heb ik gekozen omdat hij goed kan tekenen. Het is wel mijn werk, hè? Precies. Nou, vertel even kort wat je doet, want het is wel de eerste keer op het kanaal als het goed is. Ja, sterker nog, het is mijn YouTube-debuut. Zo. Zo. Spanning. Ik ben Barry, ik ben tatoeëerder. Ik tatoeëer geek culture, Pokémon, anime, alles wat je maar kan denken. En ik heb dus ook Mystery Shine Sprites getatoeëerd. Dat klopt. Meerdere keren zelfs. Dat sowieso, ja. Ja, dus met wie kan je het beter doen dan iemand die goed kan tekenen? Ik kan dat zelf niet. Voor mij is het compleet uit mijn comfortzone, maar ik heb er wel heel veel plezier in gehad. Wat we gaan doen, we hebben 6 Pokémon gekozen. En die 6 Pokémon hebben we allemaal gemaakt met een andere type dan dat ze origineel zijn. Dat hebben we helemaal compleet gerandomized. Dat was erg leuk. De eerste is Iron Moth. Die was de eerste die we gerold hadden. En Iron Moth was Fire Fairy. En moeilijk. En moeilijk. Ja, dit vond ik meteen de minst leuke. Dus de eerste die jullie van mij gaan zien is super cheap. Alsjeblieft, blijf hangen, want deze is echt super cheap. Maar ik wist het gewoon niet meer. Ik had iets uiteindelijk in mijn hoofd, maar dat was zo moeilijk om te maken voor mij als tekennoob. Dat het me niet gelukt was. En toen was ik gewoon helemaal klaar mee. Toen was ik een paar dagen verder. Dacht ik van, oké, weet je wat? Ik maak gewoon letterlijk een Fire Fairy. Ik heb eerst het Tinkerbell zijn contouren gepakt, zoals je ziet. En wow. Daarom zei ik al, het is cheap. Maar ik moest iets wat er een beetje fairy-achtig op leek, zeg maar. Wij gaan allebei zo de andere kant op. Ja, nou dat is wel op zich wel grappig. Ja, wat ik zei al, deze is het meest cheap. Ik heb wel veel met de contouren van anderen gedaan, zeg maar. Mm-hmm. Van de originele gedaan, want dat moet ik, want anders lukt het namelijk niet. Ik dacht, het moet wel fire type zijn, dus hij moet in ieder geval oranje zijn. Alleen ik dacht, het is echt een fairy, maar dan met de kenmerkende vleugels, zeg maar, die de Iron Moth heeft. Dus die 6 punten. Mm-hmm. Toen was ik op een gegeven moment op deze route. Ik dacht, fuck it, ik maak gewoon letterlijk een fire fairy. Dan is deze, die ik het kutst, stond in ieder geval klaar. Alles wat ik verder heb gemaakt is beter. Ik heb er nog wat sterretjes aan toegevoegd om nog een beetje die fairy vibe te kunnen geven. En ik heb nog een beetje schaduw aan toegevoegd, zoals je ziet. Oh, Iron Moth. Het is een hele kleine. Het is een veel kleiner dan de originele Volcarona of de originele Iron Moth. Fire Fairy. Ik heb eigenlijk gewoon 2 Fairy en 2 Fire type moves gegeven. Mm-hmm. Daarbij Moonblast, omdat het een hard hitting move is. Fiery Dance, omdat ik dat voor de vibe van een fairy wel cool vond, zeg maar. Mm-hmm. Will-O-Wisp, om toch die status move te hebben om iemand te kunnen burnen. En Floral Healing vond ik weer heel erg passen bij het hele fairy gebeuren en het planten gebeuren, zeg maar, terwijl het een fire fairy is. Ik heb een Sweetfill gegeven en voor Sweetfill ga ik heel even erbij pakken wat dat ook weer was, want ik vond het wel een leuke ability om hem te geven. Prevents itself and its ally from falling asleep. Dus als hij Sweetfill heeft, dan kan hij niet in slaap vallen. En verder, Moldbreaker is best wel een goede, goede ability. Maar het negeert andermans abilities. Dus als iemand bijvoorbeeld pressure heeft, dan heeft Iron Moth daar geen last van. En ik heb een shiny gemaakt rechtsbovenin. En wat kan beter dan de Azula blauwe kleuren van heel heet vuur. Wat ik al zei, dit is mijn minst coole. Maar dit is in ieder geval mijn Fire Fairy Iron Moth. Ik vind het leuk. Ik ga hier zo goed op. Ik vind dit zo tof. Het is niet helemaal een Pokémon. Nee, precies. Daar had ik ook. Dat is bij de rest allemaal wel. Dus het wordt alleen maar beter, wat ik al zei. Ja, het is echt niet slecht hoor. Je hebt echt wel tekenskills. Ik word nu ook een beetje nerveus over mijn werk. Maar ik vind het echt heel leuk. Ik vind het heel passend dit. Oké, nou leuk. Leuk om te horen. Ik ben zeer benieuwd wat jij ervan hebt gemaakt van Iron Moth. Maar ook deze vond ik absoluut moeilijk. Ik ben eigenlijk echt gegaan voor een bug-type. Ask waar die vandaan komt in mijn hoofd, naar die Fairy Fire stijl. Dus een beetje dat mysterieuze. Extra vleugels erbij. En om toch een beetje die intimiderende looks te pakken, zeg maar. Wel de vlammetjes en Fire Type, maar toch de kleurtjes van de Fairy. Ik wilde cute, maar toch wat enger, zeg maar. Oh,
en die blauwe kleur erachter, dan laat hem echt poppen. Dan is dit mijn Iron Mod. Oh, nice. Nice. Oh, maar ik vind hem echt super vet. Ja, vind je hem leuk? Ja, ik krijg wel een beetje psychic vibes van, door die lijken een beetje een soort van ogen, zeg maar. Maar ik vind hem wel heel ziek. Dat was ook een beetje mijn idee, zeg maar. Een fairy type is vaak wel aanlokkelijk. Mensen vinden het leuk, mensen willen erheen. Andere Pokémon ook. Dus deze gebruikt, zeg maar, die ogen, die aanlokkelijkheid van fairy type om ze dichterbij te krijgen. Om ze vervolgens te... Ja, wat hij ermee gaat doen. Het is in ieder geval niet heel positief. Ik ben gegaan voor Levitate. Als fire type is dat wel echt ontzettend sterk natuurlijk ook. Healer. Want ik vond het toch wel bij de fairy type passen. En als hidden ability hartstikke broken. Maar omdat hij natuurlijk fire fairy is met best wel veel weaknesses, heb ik Wonder Guard. Ik denk, hey, als Wonder Guard kan het hierbij. Ja, het is wel vet. Wel super OP als iemand een Wonder Guard heeft. Maar... Ja, maar in competitive is fire natuurlijk best wel een heel veel gebruikte type. Dus dan hebben mensen hebben altijd een counter voor fire. Dacht ik. Dus ik heb een beetje hetzelfde idee. Firespin, Wish, Protect, Infestation. Om toch een beetje die... Ja, chip damage te gooien. Ik hou wel een beetje van stallers. Dus vandaar mijn gedachtegang. En de fairy type richting de shiny kant, zeg maar, is wat meer, wat matter. Wat meer duister. Ja, dat is best wel vet. Het is een hele opvallende... Hij is gewoon... Hij verliest eigenlijk al zijn kleur. In principe wel, ja. Dit is zeg maar... een beetje zijn echte kant. Ja. Zijn karakter is duisterder dan zijn uitstraling. Ja, precies. Okay, en hij is flink groot. Dat kun je wel zeggen. Ja, er zit een groot verschil tussen jou en mijn Iron Moth. Ja. Maar wel. Oké, sick. De volgende die wij hebben gerold was een Gimmagool Ghost Ground. En met Gimmagool had ik het volgende. Ik wou sowieso de doosvorm, want je hebt meerdere vormen van Gimmagool. Dus ik wou sowieso met de box hebben, want daar had ik het leukste idee mee. Dus ik heb eerst eigenlijk gewoon de box meegenomen, behalve de kleuren. Echt vooral gewoon... de buitenkant van de box. En ik heb er cracks in gemaakt, zoals je ziet. Vet. En ik heb het hoofd van Gimmagool meegenomen. Oh nee joh, wat vet. Zo. En ik heb er een geestje van gemaakt. Een geestje die door de doos heen komt. Die doos die is nogal oud, er zitten heel veel cracks in, zoals je ze kan zien. En wat ik vooral leuk vond, is inderdaad de kleur uitkiezen. Want het is natuurlijk translucent, dus je moet de doos erachter nog kunnen zien, want je kan door hem heen kijken. Dat is een geestje. En ik dacht een beetje een soort Danny Phantom-achtige vibe wou ik hem geven. En dat is me wel gelukt. En ik wou de doos eigenlijk dat je aan de doos zelf ook kan zien dat die oud is. En daarom heb ik hem... natuurlijk die cracks gegeven, maar zometeen als je aan de binnenkant van de doos kijkt, heb ik in plaats van goud, want normaal ligt er allemaal goud en coins en zo in die doos, heb ik er nu gewoon zand in gedaan om een beetje die ground type te kunnen creëren, zeg maar. Of in ieder geval die vibe van een ground type. En ik heb er een zilveren doos van gemaakt. Om in ieder geval wel echt uit, dat je echt ziet dat het een andere Pokémon is dan het originele. Ik vond deze echt super leuk om te maken. Ik vond deze echt... ik had deze in mijn hoofd en ik wou deze meteen. En ja, is te zien hoor. Een beetje shading erbij gedaan. En dan krijg je de Gimmagool. Oh, wat de Ghost vet. Ground Gimmagool. Ja. Ik was hier ook echt, echt de meest blij mee. Ik vond deze echt heel erg vet om te doen. Voor de shiny heb ik echt een translucent blauw gekozen. Met rood zand voor in de doos zelf. En de doos zelf heb ik niet aangepast. Want de Pokémon zelf is zeg maar degene die shiny is en waar die in zit niet. Ik heb een Prankster, ja, gewoon omdat ik dat grappig vond. en Sandstream om toch een beetje die ground type te kunnen benadrukken. En Wandering Spirit wil ik nog heel eventjes zoeken. The Pokémon exchanges abilities with the Pokémon that hits it with a move that makes direct contact. Dus wat ik een beetje had bedacht is, mensen zien een kist. Denk van, oh, laat ik die kist openen. En dan activeert hij Wandering Spirit omdat iemand hem aanraakt, zeg maar. Dat was het idee er in ieder geval achter. Ik heb Earthquake gegeven, gewoon omdat het een goede move is. Shadow Sneak en A Trick or Treat, omdat ik dat gewoon heel erg vond passen. Omdat ja, als je dan een dichte doos hebt en iemand komt erbij die doos, dan laat hij iemand schrikken, zeg maar. Dus vond ik wel leuk, Trick or Treat, dat past. En Rest, om hem gewoon
nog een beetje HP terug te kunnen krijgen. Het is nogmaals een kleine Pokémon zoals je bij de vorige eigenlijk ook hebt gezien. Hè? Hij komt net boven mijn knieën uit. En dat was hem eigenlijk van Gimmagool. Ja, verschrikkelijk vet. Oh, deze moet echt zijn, echt waar. Ja, ik ben ook echt heel erg blij met deze. Ik vind hem echt heel leuk, maar het past ook echt bij Gimmagool. Die ground typing zal zo een paradox vorm kunnen zijn van hem. Ja, echt heel vet vond ik deze. Vond ik het leukst om te doen deze. Is te zien. Ik vind maar bij deze was het ook echt meteen. Het eerste, toen deze uitkwam, wist ik meteen, dit wil ik doen. Ja, dat had ik ook. Dus dit is gewoon, hij is gewoon zo leuk. Echt. Ik blijf ook maar kijken. Ik vind die shiny heel vet. Het geeft echt wel het vet idee dat alleen het zand zeg maar anders is en het lichaam. Mm-hmm. Voelt een beetje Red Desert, de Sahara-achtig. Ja, dat was het idee ook. Nou, er moet een pirate regio aankomen. Dan kan je dit overal neerzetten. Ja, precies. Ik had een idee in mijn hoofd met die ouderwetse Lego boulders die je vroeger had. Oh ja, ja. Die zijn ook een soort van kistjes, vond ik altijd. Met diamantjes erin. Dus ik heb een soort van diamant lurkende Gimmagool. In plaats van coins pakt hij dus edelstenen diamanten. Oh en, ja. Iedereen die het opent, die eindigt als een ziel in zijn steen. Dus dit is hem eigenlijk. Deze is erg leuk. Hij is heel vet. Weet je, die add-on die jij maakte van... Denk aan die boulders van Lego die je vroeger had, zeg maar. Ja. Die helpen hem echt. Het is echt grappig. Echt leuk bedacht. Ja, tof. Ik heb alleen een typfout gemaakt, zie ik. Het is ground, geen rock. Oh ja, het is ground, ja. Ja, ja maar ik heb rock neergezet. Maar dat is hem eigenlijk. Met een robijnen in, als sensoren, zeg maar. Met een goggles waar hij mee in donker kan kijken. Zijn groene brilletje. En daar hoort gewoon bij Ruskin en Clearbody. En natuurlijk ook Prankster. Ja, we hadden allebei Prankster. Ja, en Shadow Sneak. Ja, Shell Smash, Shadow Sneak, Stealth Rock en Rock Slide. Ja, het hij heeft Rock Type. Hij heeft allemaal Rock Type moves gekregen van jou. Ja, vond ik leuk. Vond ik sterk. En ik wilde niet de obvious route met Earthquake gaan. Ik dacht, dat doe jij al. Ja. Nee, joh. Nee, en de Shiny is eigenlijk omgedraaid en heeft de diamanten in plaats van robijnen. En is het een Sapphire. Nice. Heel ziek. Ook heel Jawel, ziek. Jawel, toch? Ja, ja, heel vet. Deze wil ik ook echt wel in de game. De volgende is Pharaoh. Oeh, die vond ik moeilijk. Ja, die vond jij moeilijk? Deze had ik best wel snel, omdat ik daar ook wel iets van een gedachte bij had. Bij Pharaoh had ik zoiets van, oké, hij is natuurlijk bekend om zijn hanenkam, maar ik wil die hanenkam niet meer. Dus wat ik heb gedaan, ik heb een beetje inspiratie genomen van Galarian Articuno. Dat is ook een psychic type geworden en die heeft meer een soort van wat meer manenachtig, zeg maar. Dus echt een kuif in plaats van stekels. Dus ik heb dat buiten zijn kuif ook meegenomen in zijn vleugels. Dat het wat meer rondere vormen heeft in plaats van wat hij al had, zeg maar. En daarbij heb ik ook een klein beetje de kleuren meegenomen die Galarian Articuno ook heeft. Dus ik heb eerst een ondergrond gedaan van een beetje dat blauw-paarsige achter, zeg maar. Een beetje een tussenkleur daarin. Met ander paars daarin overgenomen. En ik dacht van, er moet een lepel in. Ik dacht van, laat ik de LXSM route gaan en hem een lepel geven. En ik wou de puntjes, zoals je ziet, heb ik ook diezelfde kleur als zijn kuif gedaan. En dan heb ik de kuif en de staart, zeg maar, geswapt met de rest van zijn body. Dus de ene heeft, zeg maar, paarse puntjes, blauw lichaam. En dan de andere heeft een paarse kuif en dan blauwe puntjes. En dan wou ik eigenlijk de snavel en de kleur van de ding intact houden en van de poten. Dus dan krijg je deze Pharaoh. Hij is zo leuk. Ja, ik vond deze ook wel leuk. Ja. Ik heb een... ik dacht van, het is redelijk simpel, maar het is leuk. Het is een pure psychic type. Ik vond die shiny heel leuk. Ik heb een beetje Ho-Oh kleur gegeven. Dus daar was ik erg blij mee. Een iets grotere Pokémon die ik heb gemaakt in vergelijking met de rest. Als je kijkt naar de size. En ik dacht, aangezien het geen flying type meer is, moet die levitate hebben. Want hij moet nog steeds gewoon niet geraakt kunnen worden door ground type moves. Pressure, omdat hij er best wel indrukwekkend uitziet.
en Inner Focus, omdat ik dat gewoon vond passen. Ik heb Calm Mind voor de setup gedaan, Psychic, dat kan bijna niet anders. Ik ben benieuwd, ik verwacht dat jij dat ook hebt gedaan, maar dat weten we nog niet. Oblivion Wing. Oh, nee. Oblivion Wing, omdat het een fucking goede flying type aanval is. Ik dacht van ja, hij moet wel een flying type move, want hij vliegt uiteindelijk. En Confuse Ray gewoon om het een beetje te balancen. Heftig. Ik vind deze heel vet. Wel heftig hoor. Hoe kom je op route 2 in kanten, kom je deze tegen? Dat zou niet best zijn, nee. Ik ben wel heel erg benieuwd naar Spearow nu. Ja, ja, en dat heb ik met Weezing bijvoorbeeld straks ook. Ik zou best wel graag een pre-evo van die Weezing willen maken. Heb je die niet gemaakt dan? Nee. Ik heb geen pre-evo gemaakt. Nee. Ah, jammer. Nee, ik vind deze heel vet. Ik vind die shiny, die komt echt goed tot z'n recht. Ja. En er zijn maar weinig blauwe Pokémon die geen watertype of ijstype zijn. Dus ik vind het heel erg vet dat er een psychic type een beetje die blauwe look heeft. Mhm. Ja. Misstaat echt niet. Ik vind hem echt tof. Ik heb ontzettend ruzie gehad met Firo. Het wilde maar niet. Ik wilde eigenlijk wat maken wat wegging van het vogel silhouet. Dus ik ben me gek aan het schetsen geweest. Het werd een beetje een kip. Werd er niet heel vrolijk van. Maar halverwege kreeg ik een beetje een jester thema. Een clownachtig iets. Oké, dat vind ik wel tof. Dus je ziet me soms een hele andere kant op gaan. Dus eigenlijk is het een enorme psychic eye. Die met een soort van feathers vecht. Ja. Holy dit is shit. Heel ik gek. Vind het echt vet, want het is compleet wat ik nooit had verwacht. Weet je waar ik een beetje aan moet denken? Nee. Aan Pot of Greed. Ja, zo. Ja, ik ook. Nu het zegt. Ja, dat is heel vet. Dus ik dacht, dit is gewoon een Pharaoh die halverwege niet uit het ei kwam. En daar het beste van maakt. En dan krijg je dit. En wel de originele kleuren van de Firo feathers om zich heen. Ja, dat was me opgevallen. Ja, dat vond ik ook heel gaaf. Maar wel zijn. Ja, dat is gewoon wat anders. Vond ik leuk. En ik moet zeggen dat ik de Hanekamp leuk vind gedaan. Ja, je zei het zelf al natuurlijk. Dat het een beetje de stapel was van Firo. Dus er moest wel wat met zijn kop gebeuren. Mm-hmm. Dus nu ben ik ook benieuwd naar Spearow natuurlijk met deze. Maar dit is mijn Firo Psychic type. Met Levitate en Synchronize Hidden Ability Magic Bounce. Vond ik wel toepasselijk. En zoals je al zei, Psychic. Psychic. En Calm Mind. Calm Mind. Ik heb Teleport gedaan, want ik zie dit wel gebeuren. Dat dit zo'n Pokémon is die onmogelijk te vangen is. Plus geen benen, geen vleugels. Er moet iets van momentum in zitten. Mm-hmm. Dus Teleport Momentum en Future Sight. Want het is natuurlijk een Pokémon die best wel geambushed kan worden. Dus ik dacht, dat moeten we wel mee gaan doen, zodat ze alle kanten op kunnen. En ongeveer dezelfde grootte als die jij had. Ja, heel ziek. Ik vind deze heel veel. Jij zei dat je er met deze het moeilijkst vond, zeg maar. Maar ja, hij is wel heel goed geworden. Hij is echt heel goed geworden. Ik vind hem echt heel vet. Nou, ik heb deze zo vaak weggelegd. Ja, dat had ik met Iron Moth. Ja, de Iron Moth vond ik ook lastig, maar die ging er zo in. En deze was echt gewoon. Nee, dit was niet chill. Maar hij is er. Precies. De volgende was Rattata. Oh ja, dat vond ik de ene moeilijkste, maar daar ben ik uiteindelijk wel heel trots op geworden. Met Rattata ben ik heel meteen uitgegaan van de Alolan Rattata en niet van de gewone Rattata. En de reden daarvan was zijn uitdrukking met zijn tanden. Vond ik vet. Ik heb er helemaal niet bij gezegd wat het moest zijn, maar volgens mij moest het een Ghost Dragon worden. Ja. En eerst zat ik maar elke keer mee van, oké, wat moet ik hiermee? Wou er eerst echt een grote draak van maken. En toen dacht ik achteraf van, maar wacht, het is een first stage Pokémon, zeg maar. Het hoeft nog helemaal geen grote draak te zijn met vleugels. Want ik, dat zal je zo meteen ook zien, ik begin eerst best wel te kutten met vleugels. Van, ja, hoe wil ik die vleugels maken? Maar uiteindelijk dacht ik van, maar ik hoef helemaal geen vleugels. Want een Charmander heeft ook geen vleugels. Nu is dat eigenlijk geen draak, maar je snapt wat ik bedoel. Mm-hmm. En ik wou hem skilled hebben. Dus ik wou dat je skills kon zien. Dus ik ben heel veel skills aan tekenen. Wat een klus, joh. Ja, het was een kutwerk. Maar uiteindelijk ben ik wel heel erg blij met het resultaat.
Ja, ik heb ze allemaal verkleind. Alleen ja, deze duurt misschien wat lang, omdat ik hier waarschijnlijk het langst mee bezig ben geweest van allemaal. En ik zat ook nog een beetje over de kleur te tobben, want ik wist wel dat ik een beetje een soort van gelige, huidskleurige kleur aan het uiteinde wou. Maar ik wou niet dat hij dat helemaal werd. Dus hij krijgt nog een mooie kleur zometeen. De kleur is uiteindelijk wel goed gelukt, maar ik ben het meest trots op het geestgedeelte. En dat kan je zometeen heel goed zien in zijn hoofd. Want het is, ik weet niet of je het al was opgevallen, maar zijn hoofd is een schedel. Ja, dat zag ik. Dus ik dacht al, deze is dood. Dus ik ben benieuwd wat je ermee gaat doen. Ja, het is, het moest ook een ghost type zijn. Ik dacht van een ghost type en een dragon. Ik dacht eerst van, zal ik dan gewoon een dragon maken met geestvleugels, zeg maar. Dus vleugels die doorzichtig zijn. Zal ik dat doen of zal ik dat niet doen? Ik wou hem ook niet wit houden, dus ik heb hem op off-white gepakt voor de schedel. Dat je wel goed ziet dat het een schedel is. En ik wou echt een geestig oog van maken, zeg maar. Dus ik dacht van nee, ik ga geen echt oog doen. Ik doe hem gewoon een soort ghost oog, wat een Duskull bijvoorbeeld ook heeft. En dan krijg je dus mijn fantastische Rattata. Ja, deze vind ik wel heel grappig. Vooral die kop. Ja, precies. Ik dacht van, hij moet nog kunnen evolueren, dus hij hoeft nog helemaal geen vleugels te hebben. Nu hoeft draken misschien ook helemaal geen vleugels te hebben, maar ik dacht van, nee, dat hoeft helemaal niet. Dus daar was ik heel erg snel van afgegaan. En ik dacht van, nou, mooi kleurtje erbij en schedel om die ghost type te accentueren. En dan krijg je een Dragon Ghost Rattata. Ja, ik moet hier hard om lachen, maar dat is meer omdat ik me nu voorstel dat ik in een regio loop. Hè, en ik zou Scarlet de Veiler achter en ik zo'n Rattata op zijn achterpootjes zo voorbij. Ja, een Naruto run. Dat idee heb ik, zeg maar. Dat je een soort van... Het wordt een nieuwe Zubat dit. Ja, helemaal precies. Gek van. Ik heb hem Shadow Tag gegeven. Omdat hij is... Het is best wel een enge Pokémon. Als je hem tegenkomt en je kan niet runnen, lijkt me dat best wel kut. Shed Skin. Omdat ik dat een beetje associeer met Dragon Types. Ook volgens mij omdat Dratini en Dragonair dat kunnen leren. Dat op het moment dat je geparalyzed bent, dat je dan zoveel kans hebt dat je bijvoorbeeld je paralyzed kwijtraakt. Mm-hmm. En Multiscale vanwege de skills. Waarschijnlijk ook wel begrijpelijk. Hij kan Shadow Claws. Shadow Claw, want hij heeft grote claws. Bite, Mean Look en Dragon Breath. En de Shiny dacht ik van, laat ik van een soort Arctic type Shiny gaan, zeg maar. Dat het een soort ijs Pokémon lijkt, terwijl die dat niet is. Ja, dit is... geweldig. Ik blijf lachen. Ik vind hem ook wel een beetje triest, als in, je zou maar zo moeten leven. Ja, ja precies. Ja, je weet niet hoe de Raticate eruit ziet, want die hebben we niet gemaakt. Nog niet, wie weet rollen we niet. Ja. Nee, ik vind het wel heel tof. Ja, ik kan hier wel aan wennen, maar hij blijft komisch. Ja, hij is ook komisch, omdat het gewoon dat hoofd, dat hoort gewoon niet op het lichaam, zeg maar. Nee. Dus, ik vind het silhouet wel echt creepy. Ja, dat is hij ook wel. Oké, ik heb een beetje hetzelfde gedaan als jij deed met het maken. Ik heb een silhouet gepakt. Dit was de allereerste die ik maakte. Ook eens even puzzelen, hoe wil ik dit doen? Mm-hmm. Dus eigenlijk ben ik gewoon het lichaam gaan tracen om te kijken voor de proporties. Want ik wilde heel graag de originele proporties behouden. Maar toch wel een soort Japans-achtige dragon-stijl pakken. Halverwege switch ik een beetje met de lore. Er zit een stukje lore achter. Deze Rattata kan niet evolueren. Dus de geest van de Raticate zit in hem. Die hangt erop boven. Uit zijn staart komt hij. Ja. Dus dit is mijn Dragon Ghost type. Yes. Rattata. Deze is fucking vet. Holy shit. Hij kan er wel mee door, toch? Ik vond hem echt heel leuk. Ja, hij is zo vet geworden. Ja, dus ik ging ook niet voor... hoe zeg je het? Vleugels. Ik dacht ook, een Dragon type hoeft niet altijd vleugels te hebben. Maar ik wilde... Niet de Rattata zozeer doodmaken, maar meer van de Raticate, zijn evolutie, die is dus weg. Deze evolueert gewoon niet. Maar die Spirit, die drijft het er wel in. Dus dat is die staart die vormt. Ja. Dus dat is het Ghost-type gedeelte. En de onderkant is dan het Dragon-type gedeelte. Yo, fucking vet. Ik vind dit gruwelijk. Fijn om te horen. Ja, ik vind hem ook leuk. Dit is heel vet. Ik ben gaan voor Intimidate. Best wel logisch, denk ik. Ja. En Possession. Bestaat ook niet. Ook logisch. Oh. Volgens mij bestaat hij niet, want ik heb Possession gewoon geschreven, want ik wilde wat verzinnen. Ja. En nu denk ik, misschien is Poltergeist heeft hij wel.
Maar mijn variant van Possession is eigenlijk een soort van... Hij heeft twee attacks. Ja. Yeah. Dus hij heeft de attack van Raticate en de attack van Rattata. Oké. Okay. Dus als hij een quick attack zou doen, niet heel handig. Maar dan zou hij dubbel hitten. Wel voor een percentage eraf, dus niet complete damage. Hij is niet compleet OP. Oké. Maar hij heeft dus, omdat hij dus niet evolueert, heeft hij betere stats. En dat is omdat hij, zeg maar, die ghost van Raticate bij zich draagt, zeg maar. Een soort van, ja. Van zijn toekomstige Raticate. En dan heeft hij Dragon Rush bijt, Shadow Claw en Curse. Best een standaard moveset, maar leuke combi met Dragon en Ghost type. On the physical. Ja. Ik vind het wel grappig dat we weer twee overeenkomende de aanval hebben gekozen. Ja. Het werkt wel. Hoor. En als shiny is die echt Japans rood, blauw, groen. Ja. Dus dat paars valt een beetje weg van die Ghost type. Heel ziek. Ja, ik vind hem heel vet. Ik zou er heel blij mee zijn. Hij is echt vet geworden. Dan gaan we naar de volgende. En de volgende was een Weezing. Oh, daar ben ik heel blij mee. Dit was een van de eerste die ik maakte. Volgens mij de tweede na Gimmighoul, omdat ik hier ook al meteen een idee bij had. Mijn idee was, je moet hem eigenlijk gewoon in een forest tegen kunnen komen, zeg maar. Hij heeft voelsprieten, had jij al bedacht dat hij voelsprieten hebben. Maar ik dacht van, oké, het zijn gewoon twee aan elkaar gekleefde cocons. Oeh. Dus ik heb cocons met een gezichtje van gemaakt. Dat is eigenlijk het idee ervan. En zoals je ziet heb ik eigenlijk ze eerst gewoon helemaal ingewikkeld in... Ja, wat zou ik... Het lijkt een soort band-aids, maar het is eigenlijk, moet een beetje een cocon voorstellen. En ik zat met die ogen. Ik heb dus rasterogen gemaakt, zoals je ziet. Mm-hmm. Om het een beetje de bug vibe te geven. Het is trouwens voor de mensen thuis een bug type. Dat had ik er nog even niet bij gezegd. Zoals je ziet ben ik daar even mee bezig geweest. En wat natuurlijk ook echt Weezing schreeuwt, zeg maar, is dat hij een hele grote poison type logo op zijn buik heeft. Ik dacht van ja, nu moet hij ook een bug type logo op zijn buik krijgen natuurlijk. Dus daar heb ik voor gekozen. Ik heb hem een bug type logo op zijn buik gegeven. En de andere kant van Weezing heeft altijd maar de helft van de Poison type logo. Dus ik heb hem maar de helft van de Bug type logo op zijn buik gegeven. En toen heb ik hem eventjes ingekleurd in een niet helemaal witte kleur. Een beetje ervan af. En een beetje schaduw gegeven. En dan krijg je Weezing. Ik vind hem leuk. Het schreeuwt ook wel een beetje Venonet. Twee Venonets. Ja. Ingewikkeld en aan elkaar vastgeplakt. Ja, het zou best kunnen. Weet je, daar is zijn mond, zeg maar, of zijn neus, net hoe je het bekijkt, is daar ook wel een beetje van afgeleid. Ja, ik vind hem leuk. Shiny ook echt heel tof. Ja, om een beetje die Weezing kleuren weer erbij te krijgen, zeg maar. Dit is wel een Pokémon die ik zou vangen en meenemen. Ja, maar dat komt ook omdat jij normaal van Poison types natuurlijk erg houdt. Dus Weezing zal een plaats in jouw hart hebben, denk ik. Sowieso, ja. Ja. ik heb Sticky Hold, eigenlijk gewoon omdat het gewoon past bij de sticky vibe die een cocon heeft. Levitate, omdat ik vind dat dat bij Weezing hoort. En Area Trap, zodat mensen zeg maar, blijven plakken aan hem als ze bij hem in de buurt komen. Grappige is, ik heb ervoor gekozen om een bepaalde moveset te geven. Hier heb ik het beste over de moveset nagedacht. Bugbus is gewoon om te hitten. Mm-hmm. Electro Web is op het moment dat hij geen Area Trap heeft, dus niet zijn Hidden Ability heeft, kan hij Electro Web doen, zodat de tegenstander niet kan switchen. Dan False Swipen totdat hij 1 HP heeft. Ik weet niet of je weet hoe False Swipe werkt, maar als je False Swipe doet, dan kan je een tegenstander niet mee doodmaken, maar altijd op 1 HP laten overleven. En dan kill je hem met Velstingen. En Velstingen geeft je een boost in, volgens mij, attack of special attack. Volgens mij een boost in attack, zodat hij dus sterker wordt. Dus elke keer breng je hem naar 1 HP. En hij kan niet switchen, dus hij kan niet vliegen. En dan kill je hem met Velstingen en dan krijg je die boost. Goed over nagedacht. Ja, daar heb ik bij deze wel even over nagedacht. En Hij is best groot, zoals je ziet. Ja, volgens mij ook één groot die van mij. Ah, nice. Ik vind hem heel leuk. Ik vind die moveset dat past. Abilities passen. Ja, ik vind het ook wel jammer dat we hier Koffing niet van zien. Ja, misschien ooit in de toekomst.
Wie weet. Ik ben gegaan voor hives. Voor bijennesten, dat soort dingetjes. Dus ik heb hem helemaal de look gegeven ervan. En het idee is eigenlijk, Weezing is gaan wonen in de bossen. Daardoor is zijn voedsel van Polluted Air is weggeraakt. Dus hij ging die zoete stoffen maken om bug-Pokémon te lokken naar de nesten toe. En die verteert hij vervolgens. En dat is zijn toxic geworden. Dus eigenlijk is het een bug-type in disguise eating bug-type, zeg maar. Holy fucking shit. En wat leuk is, het zijn allemaal nesten, zeg maar. En als je aan zijn tak hangt er nog eentje, een derde, ik heb een extra hoofd gemaakt. Dat is Koffing. Die laat hij los wanneer die vergroeid is en dan is er een Koffing op de aarde. Dus hij plant letterlijk gewoon groeiend voort. Dat vond ik een heel tof idee. Holy shit. Dit vind ik dit vind ik echt de beste van de dag van wat we tot nu toe hebben gezien. Deze is zo vet met wat je er bedacht bij hebt, maar ook hoe die eruit ziet. Hier is zo goed over nagedacht. Holy shit. Dan geef ik mezelf een schouderklopje. Thank you. Ja, dat mag zeker. En dan is de rest eigenlijk best wel logisch. Even groot is die voor jou. Exact. Ja. En als shiny is die paars om naar de oorspronkelijke Weezing te gaan. Dat is zijn oude tijd. Dat gaat er niet uit, dat zit er gewoon in. Ja. Ability Honeygather. Leek me het handigst, leek me het logisch. Past er ook goed bij. Hij is niet zozeer overpowered. Het is meer een soort supportive Pokémon. Met Hidden Ability Gluttony. Hij heeft ook maar één ability verder. Speed Sand, Infestation, Toxic en Sticky Web. Dus toch nog een beetje Weezing erin met zijn Toxic. Maar voor de rest Speed Sand, logisch. Want hij heeft natuurlijk die geurtje waar hij mee aantrekt. Infestation, omdat hij ze pakt. Dat is een Bug-type. En Sticky Web, omdat hij moet mensen of andere Pokémon jagen. In ieder geval tegenhouden. Dus dat leek mij een goeie. Hij is zo vet. Ik vind deze echt, echt gruwelijk. Leuk om te horen. Hij is echt heel vet. Ja, deze echt. Applausje. Nee, ik vind deze echt gruwelijk. Top. Ik was hier ook echt heel blij mee. Ja, dat snap ik. Dat snap ik. Deze had ik gelijk voor me. Dit moet ik maken. Zo ga ik het doen. En het was zo klaar. De laatste was een Dark Psychic Temple. Oh, ik heb nog nachtmerries van die. Ja, deze vond jij lastig? Ja. Ik had hier wel meteen een idee bij. Ik had ook het idee waarom hij er zo uitziet, zeg maar. Ik begon natuurlijk eerst weer met de contouren van Timpel. Want ik wou Timpel redelijk intact houden met hoe die is. Alleen had ik wel een heel groot idee bij zijn staart. En want ik dacht van oké, hij moet possessed zijn bij zijn staart, zeg maar. Dus zijn staart is zeg maar de dark type die hem dark type maakt. En hij is ook een psychic type, dus ik heb hem ook een derde oog gegeven. Dat werkt altijd. Dat werkt inderdaad altijd. Ik heb hem natuurlijk de psychic type kleurtjes gegeven. En als je zometeen ziet, ik heb in dat oog ook een soort sterretjes gedaan. Als in dat het een soort, hoe noem je dat, een beetje astro eruit ziet. Als je snapt wat ik bedoel. Oh ja, zie je het. Die staart is zeg maar wat hem dark type maakt. Dus wat hem wat hem possessed. Hij heeft future sight. Eigenlijk door zijn derde oog. Hè? Dus met zijn derde oog weet hij wat er in de toekomst gaat gebeuren. Hij heeft mean look. Wat eigenlijk vooral zijn staart doet. Want hij ziet er verder zelf heel blij uit. Alleen die staart is nogal intimiderend. Dus hij had beter intimidate als ability kunnen hebben. Bedenk ik me nu. Maar dat heb ik uiteindelijk niet gedaan. Zijn shiny dacht ik van oké, laat ik hem een beetje een vriendelijke kleur geven. Alleen zijn staart net doen alsof het een soort van blad is. Dat als hij shiny is, dat hij zich ook nog goed kan hiden in de bosjes. Wel weer een kleine Pokémon, ben ik maar weer voor gegaan. Maar ik vond het wel leuk met deze Timpel. Met deze Timpel had ik ook wel echt wel in gedachten wat ik ermee wou. En bij deze had ik net als met de Rattata, want ik wil nog niet te veel veranderen, want er zijn twee evoluties. En dan ga je veel meer de verandering zien. Dus ik ben van plan om die evoluties van deze Pokémon ooit te gaan maken. Dat is wel tof. Dat wil ik wel zien dan, hè? Ja, zeker. Zeker. Ik vind deze wel creepy ofzo. Ik vind het idee van die achterkant, hè, die possessed staart, was ik hem erop gekomen. Echt heel tof. Echt heel tof. Hij is ook wel een beetje een... Ja, dat roze vind ik leuk.
Ja, want hij heeft op zich iets cute, zeg maar. Alleen zijn ding is niet zo cute, zijn staart. Nee, precies. Dus deze is gewoon geprocessed en dit is het leven van een Mew. Ja, precies. Ja, ik ben ook voor een processed staart gegaan. maar nu meer, zeg maar, is het psychic deel is het onderste deel en dark type is de bovenkant. Ik ben niet heel blij met deze. Het wilde gewoon niet. Het paste gewoon niet in mijn hoofd. Ik kreeg de staart niet goed, dacht ik. Uiteindelijk is het toch wel wat geworden. Yeah. Maar bijna hetzelfde idee als wat jij had. Echt een possess. Hij is possessed. En zijn staart is daarin de dark typing. En ik kan er weinig over zeggen eigenlijk verder. Dit is gewoon bijna hetzelfde idee. Net anders uitgevoerd. Ja, inderdaad. Hij is vet hoor. Ik vind hem wel vet. Hij is veel... Ja, maar dat wist ik dat er van tevoren ging gebeuren. Veel... gedetailleerder dan dat ik het zelf heb gedaan, zeg maar. Nou, je moet jezelf niet te weinig credits geven, want ik stond wel echt even te zweten dat ik denk, oeh. Nou, ik heb er geen uur aan gewerkt, maar... Nee, weet je kan bij jou heel goed jouw stijl zien, zeg maar. Alles, als je al jouw creaties die je hebt gemaakt bij elkaar zet, dan zie je, oké, dit is allemaal van dezelfde artist. Bij mij is het gewoon, oh, hij heeft die Pokémon overgetrokken en heeft wat veranderd, zeg maar. Maar ik vind het alleen maar heel vet en heel erg leuk om jouw Pokémon te zien. Ja, ik ben bij jou net zo. Hij is klein. Hij is heel klein, maar dat is die staart een beetje, die hangt een beetje over, zeg maar, een beetje opgerold. Dus in principe kan hij zich helemaal oprollen zo en dan zie je de hele tempel niet meer. Heb je alleen die staart eromheen gewikkeld. Dus dan krijg je een soort van wc-rolletje met enge ogen. Dus dat is het idee, maar wanneer hij de kracht van die tempel nodig heeft, dan rolt hij zich uit en dan heb je wat je nu ziet. Oké, interessant. Het brein zit hem echt in de staart. De rest is een soort... De staart is de parasiet. De rest is wat het overgebleven is. Ja. En dan heb ik Unnerve gedaan en Pressure. Ik vond het wel heel erg logisch vanaf deze kant. En Hidden Ability Dick Fat. En dat is meer een hint naar wat mijn plan was met evoluties. Om die kant op te gaan, zeg maar. En dan Splash, want het is best, het kan niet zoveel. Extra Sensory, Hypnosis en Round. Best wel Round vanuit zijn oude moveset die gebleven is. Hypnosis, Psychic, Extra Sensory Psychic. En eigenlijk heeft hij helemaal niks darks. Nog. Nee, nog niet. Nee. Bam, bam, bam. Toem, toem, toem. En Shiny heb ik hem gedaan van roodachtig naar blauw met groen. En meer om die ogen van de staart echt naar voren te brengen. Mm-hmm. En ik hou wel van Shinies die echt niet drastisch anders zijn. Maar net een paar details anders hebben, zeg maar. Door die ogen een andere kleur te geven en die strepen. Ja, lijkt... dat hij wel duidelijk is dat hij shiny is, maar dat het niet meteen 100% anders is. Ja, dat. En ik wilde weggaan van de standaard kleuren van Tympel, maar ik wilde toch een beetje een hint geven naar zijn originele watertype. Oké. Nice. Jawel, nice, toch? Hoor. Ja, hij is wel echt... je hebt echt wel hele mooie arts laten zien. Daar ben ik echt super blij mee. Jij net zo. Was een hoge eis, hè? Op jouw kanaal. Ik moest wel wat leveren. Ja, als je dan maar door hebt. Nee. Zo. Nee. wat wij nog even gaan doen voor de mensen thuis. Ik ga ervan uit dat jullie het super vet vonden. Want ik vond het ook super vet. We vonden het allebei leuk om te doen. We gaan meteen voor de volgende video nog 6 Pokémon draften. Toch? Met types, absoluut. Ik kan ook echt niet wachten. Oké, de eerste Pokémon die we gaan doen is... 577 met de type Dragon Fire. Dragon Fire? Ja. Dat is Solosis. Oh, wat grappig. Dragon Fire. Oh, daar kan je echt wat dingen mee doen. De volgende Pokémon is... 715. Ja. Met typing Fire Ghost. Oh, dat is Noivern. Oeh, een Noivern Fire Ghost, oké. Maar even nog één ding, we hebben nog nooit een watertype gedraft, hè? Dat klopt. Als we een watertype hoeven te maken. En ook geen poison type. Ik wil echt graag een poison type maken. Ja, precies. De volgende is 342. Ah, dit is heel sad. Ik wil opnieuw rollen. Dan, wat is het? Een normal. Oh, maar dat is heel tof. 342, zeg je? Ja. Crawdant. Een normal Crawdant. Ja, maar die heeft natuurlijk een lore dat hij eigenlijk uit een andere regio zou komen. Zich aangepast heeft in Hoenn. Dus misschien hebben we de originele dan kunnen maken, de normal type. Zo heftig.
Dan gaan we naar de volgende Pokémon. 683. Steel-type. Dat is... 683 in Steel-type. Aromatisch. Dat is Aromatisch, inderdaad. 781. Oh. Ben je dat zeker? Wie is dat? Delmise. Delmise. Een ghost. Oh, maar die is al ghost. Wat moet je ervan maken? Puur ghost. Ja, zal ik hem even opnieuw randomizen? Want het is al ghost. Ja, dat, anders heb je hetzelfde. Dat is ook stom. Ja. Dragon. Een Delmise dragon type? Ja. En als allerlaatst... 25. Volgens mij is dat Pikachu. Dat is Pikachu. Oh, Electric, dat is die al. Dat is ook bijzonder. Psychic. Psychic Pikachu. Ja, dan krijg je eigenlijk een beetje een soort Alolan Raichu idee. Ja, wie weet. We kunnen er wat van maken. Ja. Wat we gaan doen, we gaan een Dragonfire Solosis, een Fire Ghost Noivern, een Normal Type Groudon, een Steel Type Aromatisse, een Dragon Type Delmise en een Psychic Pikachu. Dat gaat wat worden. Oh, hoofdpijn nu al. Hoofdpijn. Die Pikachu, inderdaad. Je hebt Alolan Raichu, maar je hebt ook gewoon Surfing Pikachu. Dat klopt, ja. Dus dat vind ik ook altijd een beetje een soort psychic uitstraling hebben met die blauwe ogen. Ik weet niet waarom. Dat blijf ik altijd een beetje in hangen. Oh, ja, ja. Ja, we gaan inderdaad zien wat we ervan kunnen maken. Ik wil iedereen heel erg bedanken voor het kijken van deze video. Ik hoop dat iedereen het net zo leuk vond als dat wij het vonden om het te maken. We gaan dit dus nog een keer doen. Jullie weten al wat eraan zit te komen. En ja, dan zie ik jullie graag de volgende keer. Ik wil jou heel erg bedanken voor het komen. Graag gedaan. Ik vond het leuk. Ik heb wel hoofdpijn nu van wat ik ga maken. Ik wil nu beginnen ook gewoon. Ja, daar kan ik me wel iets bij voorstellen. Ik wil de mensen thuis vragen om heel eventjes de link in de beschrijving te checken. Dat is naar de Instagram van Barry, want daar kan je al zijn vette tattoos, et cetera, zien. En dan zie ik je graag de volgende keer weer.